Aan de hand van de monitor zijn we op 10 oktober met een afspiegeling van de inwoners uit de 20 gemeenten van de regio Zwolle ingegaan op de vraag wat de kansen en uitdagingen zijn van de regio. Op deze manier werken we samen aan de kracht van de regio Zwolle. We zijn met elkaar in gesprek, in dialoog over wat zijn de kansen en mogelijkheden in deze regio. Net gekeken van hoe kun je de eigen identiteit voor Zwolle weerleggen. En Zwolle stopt niet bij de grenzen van de stad, maar het ligt ook aan de regio eromheen. De machines en de computers die ze nu aan het ontwikkelen zijn, die kunnen zichzelf ontwikkelen. En de capaciteit wordt dus telkens groter. Dus op een gegeven moment wordt het zo groot dat de computer slimmer wordt dan de mens. We gaan naar een wereld toe waarin het niet meer voor iedereen werk is, dankzij de technologie. Dus we zullen ook moeten investeren in zingeving. We zijn volop bezig om elkaar onze dromen voor de toekomst uit te leggen. Mijn droom is vooral dat de regio Zwolle elkaar heel erg versterkt. Je moet ook echt durven investeren om een uniek programma voor starters hier neer te leggen, waardoor je de pareltjes uit Nederland gaat halen, want die hebben we ook nodig. En ik vind het alleen al leuk om allerlei mensen met allerlei andere ideeën, achtergronden te ontmoeten. Ik zit ervan te genieten. Ja, ik ben wel trots dat we dit met elkaar aan het doen zijn. Deze dialoogsessie was voor mij inspirerend, hartverwarmend, gaaf en op naar de 14e december.